Het is wel fijn dat we nu gewoon echt een go hebben. En je ziet ook de mensen die hier allemaal komen, die zijn echt ontzettend blij dat we... Ja, deze locatie is ook heel erg geweldig. Dus we zijn heel blij. Er ran een aantal rechtszaken zijn op Ceylon Festival, maar de bezwieren zijn van tafel. En dat houdt in dat het festival druk dwaande is met de laatste tarierings. We zijn nu nog met het opbouwen bezig. Dus als je ziet, rijplaten komen hierin omdat de ambulance er gewoon er ook doorheen moet. De finishing touch, er komt daar nog een workshop tent bijvoorbeeld. De mainstage wordt nog afgebouwd. Er moet dus nog het een en ander gebeuren, maar dat moet wel goed komen. En ook de opbouwers hebben hege verwachtingen van het festival. Ja, sowieso nou al gezellig. De sfeer hier met opbouwen en alles. Mooi in de natuur. Ja, ik heb best wel goede verwachtingen dat het gezellig wordt in ieder geval. Een hele grote samenhorigheid. Ik verwacht een hele grote liefde om meesken. En ja, wat dat betreft een heel soort willen. Je doet heel veel mensen plezier mee. En het is leuk om dit gewoon weer bij elkaar te krijgen. Dus het kost wel energie, absoluut. Maar het geeft ook wel heel veel energie terug. Dat merken we van nu al. En ik denk dat het de komende dagen nog veel meer wordt.